Extra Leisure, jouw bedrijf. Vertel ons in het kort wat Extra Leisure doet. Nou, Extra Leisure is eigenlijk een evenementenorganisator. Daar is ook de basis. Maar wat we breder doen is eigenlijk ook de commercie, de sales rondom hospitality, ticketing, maar ook het marketing-communicatiegedeelte. Dus eigenlijk zijn we echt een turnkey bedrijf die Totale aanbieder eigenlijk. Hè? hele pakket aanbiedt aan onze klanten. Ja. Okay. Nou. Hoe is het begonnen? Hoeveel jaar geleden is het? We zijn nu 5,5 jaar geleden zijn we ongeveer begonnen. Toen waren we met z'n tweeën. Mijn vader en ik zijn samen begonnen als twee compagnons. Het is een familiebedrijf dus? Ja, klopt. Ja. Na een moeilijke tijd hebben we elkaar gevonden. We zijn twee verschillende karakters. Ja. En inmiddels zijn we met 10 personen en meerdere nationale, internationale en lokale evenementen. Okay. En 5,5 jaar geleden dachten jullie, ja, er is markt voor, er moet iets gebeuren op sport, organisatiegebied. Jullie zagen kansen. Ja, natuurlijk zagen we kansen. We hadden op de achterkant, voordat we begonnen, hadden we al goede contacten lopen. Dus we wisten dat er vraag was. Ja. En toen hebben we toch het risico genomen, omdat we dachten dat er echt behoefte was voor nog een organisator in de markt. Ja. Nou ja, en dan een organisatiebureau opstarten, oprichten, dat is 1. Maar dan met je vader doen is 2. Hoe ging dat en hoe gaat het nu? Liggen jullie altijd op één lijn? Is het veel strijd? Heeft het zich ontwikkeld? Ja, dat is wel heel leuk dat je daar naar vraagt. Want dat is natuurlijk ook een reis van 5,5 jaar. Hè? Ja. Van een vader-zoon relatie naar compagnons. Met 2 heel verschillende karakters. Mijn vader is echt een diplomaat. Ik denk dat aardig wat mensen hem kennen op die manier. Ik ben daar in die zin een stukje commerciëler en wat meer marktgericht. Dus we vullen elkaar eigenlijk aan. Ik wil het geen strijd noemen, maar we zijn het vaak oneens. En dat leidt ertoe dat wij uiteindelijk tot een heel evenwichtige richting of keuze komen. Dus dat vult elkaar goed aan. Maar dat ging niet vanzelf in 5 jaar. Nee. Maar het haalt misschien net wel het beste in jullie beiden naar boven. Of je bereikt samen een compromis. Absoluut, ja. We zien wel ook dat dat nu heel natuurlijk gaat. Hè. Dat was in het begin natuurlijk altijd een beetje wrijving en weinig begrip voor elkaar. En zo groeit dat. En inmiddels zie je dat wel ook naar buiten toe ook gewoon fijn uitstraalt. Lukt dat ook wel om dat dan niet mee te nemen na een kerstdiner thuis of naar een verjaardagsborrel? Of om dan die knop om te zetten? Of heb je toch altijd wel even 10 minuten, een kwartier over het werk? Ja, kijk, je bent ondernemer. Je bent gek op je werk. Hè? Je houdt van je werk, je houdt van wat je doet. Dus voor ons is het eigenlijk nooit een straf geweest om ook tijdens het kerstdiner van, heb je dat gezien? Heb je daar aan gedacht? Ja. Je bent er natuurlijk altijd mee bezig, maar dat ben je als ondernemer sowieso. Dan ben je de hele week 24 uur per dag mee bezig. Ik wel. Dus als ik jou de vraag stel van hoe zit jouw verdeling werk-privé, dat loopt door elkaar, maar is dat erg? Of heb je daar wel de balans in gevonden? Of? Ook dat is een reis van 5,5 jaar ondernemen en soms is er een periode dat je echt heel veel met je werk bezig bent. Maar het is toch wel belangrijk, voor mij tenminste, dat je ook dat weer terug in evenwicht brengt. Dus gezin, een beetje actief sporten, maar ook je familie en je vaderrol natuurlijk goed kunnen borgen. Moet je daar thuis goede afspraken mee maken? Iedereen vult dat voor zichzelf in, maar hoe doe jij dat? Ik heb het geluk dat mijn vrouw ook een tijdje in de evenementenbusiness gewerkt heeft. Dus die weet dat het hele drukke perioden zijn en dat het in de winter wat rustiger is. Dus ik kan dat thuis wel op begrip rekenen. Dus, dat behoeft weinig uitleg, ook als ik wat gestrest ben. Zij kan zich daarin inleven omdat ze zelf in die situatie heeft gewerkt en heeft gedaan. Okay. Wat vind je het gaafste aan je werk? Waar je nou echt dat je een kick van krijgt, dat je denkt, nou, hier doen we het dus voor. Nou, dat is eigenlijk het blij maken van mensen. Ik ben een ondernemer, dus ik vind het ondernemerschap vind ik mooi in alle facetten die erbij horen. Maar uiteindelijk waarom ik echt evenementenorganisator ben en daar eigenlijk gelukkig van word, dat komt toch dat je met je eigen team natuurlijk iedereen ziet shinen in zo'n week en tot bloei ziet komen en na een lange voorbereidingstijd. Maar ook gewoon vrijwilligers die echt van grootste belang zijn om een evenement te laten slagen tegenwoordig. Dat die blij zijn en genieten van wat ze doen zijn. De deelnemers en je klant. En dan gaat het dus echt over de mensen en het menselijk contact dat mij daar echt blij maakt. Is het ook het moment bijvoorbeeld bij een van jullie grotere evenementen, de Ironman, is dat ook het moment dat die winnaar
over de finish komt? Of is dat niet per se voor jou dan een topmoment? Dat is voor die sporter een topmoment, maar voor jou niet persoonlijk? Omdat dan toch alles samenkomt van de hele organisatie, de route, de sponsoring en uiteindelijk is het gelukt dat die persoon over de streep komt. Precies, maar dat heb ik nooit bij de profatleten. Natuurlijk heb ik daar heel veel respect voor, hè. Die zijn supersnel. Maar ik heb nog meer respect voor, kijk maar naar Glenn en Matteo van Eijsden. Nou, dat zijn wel echte momenten dat je het zelf ook niet droog houdt. En als het dan 12 uur 's avonds is, wie er geweest is, die weet het. Dat is wel het moment dat je samen afsluit en als team ook daar staat en ook je prestatie hebt volbracht, zeg maar. Dat is... Jullie zijn een organisatiebureau, doen niet alleen maar sportevenementen, maar wel een groot gedeelte van jullie evenementen zijn sportevenementen. Inspireert het je ook persoonlijk om in je privéleven te zeggen van, dan ga ik ook privé aanpakken met mijn sportconditie, zeg maar? Ja, nou, ik heb altijd gezegd, zo'n Ironman, dat is echt een brug te ver. Maar ook ik ontkom er niet aan. Ik ben ook aangestoken door het triathlon Ironman virus. Dus ik heb afgelopen jaar een transitie, hoe mag ik het wel noemen, van 106 kilo naar een kleine 80 kilo. Zo. En toch 3 halve afstanden gedaan dit jaar. En het doel is wel om zo'n hele tocht te gaan doen. Ja, toch wel? Ja, dat is toch het zwemmen, daar gaat het om. Maar dan vraag ik me helemaal af, als je het hebt over werk, privé. Je werk zeg je al, dat doe je, of je bent ondernemer 7 op 7. Niet dat je 7 op 7 hoeft te werken, 24 op 24, maar je bent ondernemer continu. Je hebt een gezin thuis. En volgens mij voor een Ironman kom je ook niet toe met 2 rondjes rond de kerk per week oefenen. Dat klopt, maar dat is ook heel duidelijk keuzes maken inderdaad. Je kunt niet alles. Daar ben ik zelf ook tegenaan gelopen afgelopen jaar. Dan moet je echt duidelijk keuzes gaan maken. Wat doe ik wel, wat doe ik niet? En dat vraagt ook om een inspanning van je gezin. Dus je moet ook daar zorgen dat ze daar achter staan. Maar ik denk ook dat het bedrijf Extra Leisure is inmiddels een volwassen onderneming. We hebben nu iemand interim in het management opgenomen, Vincent van der Stouwen, die zich inmiddels goed in het inwerken is en daar ook veel plezier aan beleeft. En dan kun je ook in je uren soms wat meer uitbalanceren en ook kiezen om je eigen wensen in vervulling te laten gaan. Dus. Wat heb je vooral van je ouders, of van je vader werk je mee samen, wat heb je vooral van hun meegekregen? Dat je denkt van... daar herinner ik mezelf nog wel soms eens aan. Ik denk dat het mooiste is dat mijn moeder altijd tegen me zegt, je moet jezelf blijven. En probeer te doseren. En dat is nou juist het moeilijkste voor mij, want ik ben heel enthousiast en soms dan loopt mezelf wel eens voorbij. En dan is mijn moeder wel een mooie baken die zegt van, let je ook op jezelf. Dat is eigenlijk wel het belangrijkste wat ze me altijd meegeven. Soms toch een stap op de plaats even maken en even analyseren van Wat zijn de dingen in jullie branche waar je toch wel zorgen over maakt? Dat je zegt van dit moet zich echt de komende jaren, moet ik eens zien hoe zich dat gaat ontwikkelen. Welke factoren spelen bij jullie daar een rol in? Nou, ik denk dat het meest moeilijke is momenteel dat de vergunningen steeds complexer worden. De complexiteit inderdaad van het verkrijgen van een vergunning. De veiligheid waarborgen, die verantwoordelijkheid wordt steeds meer bij de organisatie gelegd. Dus waar je vroeger een beroep kon doen op politie en handhaving, is dat tegenwoordig minimaal. Dat is een beetje vergelijkbaar ook met bij het voetballen, waar ze het eigenlijk ook naar de club zelf discussie. Precies dezelfde discussie. Nou opereren wij ook nog in de openbare ruimte en niet in een stadion. Dus dat maakt het qua complexiteit nog moeilijker. Ja, dat is nog wel een belangrijke, denk ik. Mensen zijn steeds minder verdraagzaam. Dus als je de straat afsluit, dan kun je op steeds minder begrip rekenen. We zijn allemaal 24/7 natuurlijk. Willen we naar de winkel kunnen en willen we van onze oprit af kunnen. Dus je kunt het in die zin nooit goed doen. Het afsluiten van een straat voor een aantal uren, dat is vaak voor sommige mensen te veel. Terwijl ze een ander wel een groot plezier mee doen natuurlijk. En dan komt het toch op verdraagzaamheid van elkaar. Tot slot, jij bent nu sinds 5,5 jaar ondernemer, of althans, nu samen met je vader. Wat geef jij als tip mee aan iemand die nu ook op het punt staat om te beginnen? Wellicht in een familiebedrijf of wellicht in de sportsector. Wat zou jij hem of haar als tip willen meegeven? Ik heb eigenlijk 2 tips, mag? Dat mag ook, ja. Blijf zo kort mogelijk bij jezelf. Dus behalve het zakelijke en rationele denken, probeer ook je hart te laten spreken. Als jij eens een goed gevoel bij hebt, zit je er 9 van de 10 keer dichtbij.
Dan gaat het om de details, zakelijk, om die uit te werken, maar dan is de basis vaak goed. En de tweede is, verzamel goede mensen om je heen. Zorg dat je voldoende reflectie om je heen hebt en mensen die misschien meer ervaren zijn dan jou en die af en toe ook van repliek kunnen dienen. Dan dat je altijd maar denkt dat je het zelf bij het rechte eind hebt. Een beetje tegengas of een klankbord op zijn tijd is niet verkeerd. Dat is de beste adviezen, ja. Dankjewel. Alsjeblieft.